Hey jongens, welkom bij Bijna een Chill React. We zijn weer lekker op de nieuwe locatie. En jullie keer wij zien naar pretparken die nooit binnen aanmaken. Het is niet. Dan gaan we lekker beginnen. Daar gaan we en Ja. yes! Hey, welkom bij een nieuwe video. Iedereen houdt er wel van om een pretpark te bezoeken. Als al een pretparken? Jawel, af en toe. Af en toe. Zo? Jawel, waarom niet? Oh, die is geweldig. Vandaag ga ik je 10 pretparken laten zien die nooit afgemaakt zijn. 10 Ben jij nieuw op dit pretparken. kanaal? Zorg ervoor Ja, dat je even subscribe ik hem abonneert op, en het Altijd die belletje ule. aan. Al. En Altijd. voordat we beginnen, doe ook even een duimpje omhoog. Vanaf het begin was het de bedoeling dat Wonderland Pretpark het grootste themapark van China zou worden. Het idee erachter was om Disneyland te overtreffen. Oeh. Het Wonderland Pretpark strekte zich uit over maar liefst 120 Ziet er hectare wel in echt het mooi uit Chongqing trouwens. district. Je kan op slechts nooit 20 Disneyland minuten afstand overtreffen. van Beijing. Dat is Maar in 1998, zonder waarschuwing, stopte de bouw. Ze hadden allerlei Disneyland geïnspireerde bestemmingen, waaronder een gigantisch kasteel in het Dank centrum. je. Maar helaas kwamen er geruchten naar Piek en buiten trek dat het corona, park jongens. veel geldproblemen Sorry. had. Dit was een van de redenen waarom het park nooit was afgemaakt. Waarom Maar volgens maken het ze dan personeel iets? zou het er Miljoenen ook euro's? wemelen En dan- van geesten. Er Huh? werd gezegd dat het Wonderland Pretpark per ongeluk op een massagraf was gebouwd. Oh, nee! Het park staat er vandaag de dag nog steeds bij, maar het is Eeuw. compleet overgenomen door de natuur. Een van Disney's grootste flops is Disney Westcott. Dit park was bedoeld om een andere richting in te slaan dan het magische Magic Kingdom waar Mickey en zijn vrienden de bewoners waren. Cool. Ja, maar Disney, Disney Westcott was niet klein, want het bouwen ervan liep op tot in de miljarden dollars. Waarom Alleen al bouwt in ze het het dan? eerste En jaar waarom kostte het stopt? Het pretpark moest dienen als een wereldtentoonstelling en je laten zien hoe de toekomst eruit zou zien. Maar een stap in de toekomst was duurder dan ze in eerste instantie hadden uitgerekend. Zie zoals een enorm Ja, ruimteschip, Maar dan denk ik van, waarom bouwt ze het dan? plekken waar je kunt overnachten En dan nog veel is meer het ambitieuze Ja. ideeën Gaan we niet zouden doen. Misschien Disney moest het miljarden proberen. dollars hebben Ja, dat is gekost. weird. Hier was niet genoeg geld voor en helaas was dit park dus nooit geopend. Het idee van een Six Flags in Dubai klinkt natuurlijk geweldig. Dubai. Helaas Six is Flags het soort Six Walibi. Flags themapark in Dubai nooit officieel geopend. Oh, Het idee was om het vlak naast de Dubai Parks en Resorts te laten bouwen. De verwachte kosten een verbazingwekkende $2,6 miljard. Six Flags Dubai was gericht op alle leeftijden en opgedeeld Oh, in dit 6 is toch verschillende leuk, dit? themagebieden. Thrill Ja, Seeker maar ja. Plaza, Magic Mountain, Fiesta Texas, Great Escape en Great kennen we Adventure nooit, in Great hè? America. Nee, dit wordt een beetje Het cool, plan hè? was ook om in totaal 6 ongelofelijke achtbanen, 4 luchtattracties en een attractie die maar liefst 340 meter hoog was te bouwen. 340 Volgens meter. een verklaring van het pretpark in 2016 zou de grootste achtbaan ter wereld hier gebouwd worden. De bouw werd echter na een tijd stilgelegd Wauw. en het bedrijf besloot om het pretpark nooit af te maken. Je hebt vast wel eens gehoord van Oh, Garfield. Garfield. Maar wat dacht je van een pretpark met een Garfield thema? Oh, dat is toch Vele leuk? mensen zouden dit waarschijnlijk geweldig hebben gevonden. Ik zoek erheen again. Ja, dat wel ja. Ik zoek er echt in again. En het hele Ik net. pretpark zou 530 hectare groot worden. Meer dan $120 miljoen werd uitgetrokken 120, voor dat deze valt nog plannen. Ja, dat is, nou Het zou ja. deel uitmaken van entertainment. Hartaanval, City, 120. Hier komt het aan miljard miljoen. golfterreinen Ja, oké. en een waterpark omvatten. En Het een waterpark, Garfield dat is toch themapark cool? zou ook meer Ja. waterattracties en achtbanen hebben gehad. Een nabijgelegen pretpark vond dit echter geen goed idee en ze zorgden ervoor dat de bouw van het Garfield themapark niet door kon gaan. Het wiezen van nope, wij zijn beter. Doei! De bouw van Space City USA Space City begon in USA. 1964 en het was niet van deze wereld. Niet Het van deze idee wereld. kwam in een oeh. tijd dat het onderwerp ruimte erg populair werd. Ze kwamen met het idee om $5 miljoen bij elkaar te sprokkelen van verschillende investeerders. Het pretpark was geïnspireerd door Disneyland en de media was dol op Wat het is nou idee. weer net inspireerd door Disney Disney? World Echt, was bijna toen nog alles. niet zo groot als nu en ze dachten dat ze met Space City een grote rivaliteit konden creëren. Wel vetje, hè? Space City zou een maanachtig restaurant hebben gehad in de vorm van een Ja, dus paddenstoel. alles is Het dan zou gewoon een vliegende lekker- schotel hebben gehad, een vulkaan en Gewoon tijdmachines. de Vliegende ruimte. schotel. Deze tijdmachines zouden je door verschillende themagebieden laten gaan, met bijvoorbeeld dinosaurussen en een gebied wat leek op de maan. Ik kon Dat is wel helaas heel niet leuk vinden waarom idee. dit pretpark nooit werd verwezenlijkt. Oh. Maar waarschijnlijk had het ook weer te maken met geldproblemen. Altijd dat Joost, altijd. Zonde. Nou, In het begin van de jaren Blockbuster. 1990 had de eigenaar van Blockbuster Video een idee wat enorm veel geld kostte. Hij wilde een themapark creëren met sportgelegenheden en de thema's waren ontworpen voor 18 tot 45-jarigen. De was rest 18, mag de rest waren dat niet. Is te bad? No, mannen. Het bleek dat de locatie die ze hadden uitgekozen in een natuurgebied bij de Everglades lag.
En de mensen die daar woonden waren tegen het project. Boos. Ja, dat is logisch, Het idee hè? flopte Boos. dus en Blockbuster moest het verkopen aan een bedrijf genaamd Viacom, die uiteindelijk besloot het project te laten vallen. Disney's America was een historisch themapark dat gebouwd werd in de heuvels net buiten Washington D.C. in Haymarket. Disney's Helaas America. was dit project ook nooit afgemaakt. Werd er op Disney Disney's door? America zou 3000 hectare zijn geweest met 9 themagebieden, elk gericht op een periode uit de Amerikaanse geschiedenis door gebruik te maken Ja, maar van waarom is VR dan weer een technologie. Disney-koppeling? Eén gebied zou Ja. zich bijvoorbeeld gericht hebben op de slagvelden van de Snap Wereldoorlog. ik net. Een ander gebied had een 20e-eeuwse boerderij en andere hadden fabrieken die teruggingen tot de Is het dan net een industriële soort revolutie. Europa-park, maar dan Het Ja. zou gewoon het in grootste en Amerika? meest unieke project worden dat Disney ooit ondernam. Disney kreeg echter enorm veel kritiek en controversie toen het idee bekend werd gemaakt. In Ja, een van de logisch. onderdelen zouden controversiële onderwerpen aan bod komen, zoals de meest verontrustende aspecten van de Amerikaanse geschiedenis. Het project, wat $600 miljoen had gekost, werd als te ongevoelig bestempeld en Disney besloot zich terug te trekken. Dat snap ik. Ja. De Amerikaanse stad Miami had ooit ambitieuze plannen om een themapark te bouwen met de naam Miami Interama. Echter, het pretpark bleef in ontwikkeling voor meerdere decennia. En uiteindelijk is er besloten het nooit te bouwen. Het enige wat er nog van over is zijn Die de worden tekeningen plattegroen. van het pretpark. Miami Interama had wereldberoemde ontwerpers aangetrokken zoals Hugh Ferris, Marcel Brouwer en Louis Kahn. Het was de bedoeling dat het pretpark één grote tentoonstelling zou worden waarin de cultuur, de regering en de kunst van Midden-Amerika, Afrika en Europa zou worden Is op zich tentoongesteld. wel een leuk Helaas was het idee, bedrijf maar niet Dat klaar kost voor het een wel, project man. van deze omvang, dus Ze willen niet Interama meer. werd geschrapt. Je hebt vast wel eens gehoord van de Yo. Chernobyl-ramp en de spookstad dat het achterliet. Vlak voordat dit gebeurde werd er gebouwd Oh. aan een amusementspark Je was in jongens Pripyat. net rennen alleen. Nee. Het was bedoeld om de Dag van de Arbeid in 1986 te vieren en de 50.000 inwoners en bezoekers te verrassen. toen kwam Helaas was Chernobyl en toen is pretpark het maar boef. 1 dag Oh. open. Alleen op 27 april 1986. De enige mensen die ooit de attracties hebben geprobeerd waren degenen die hielpen met mensen te evacueren. Och, Een dag erna werd het voor altijd gesloten. Dit nou is in ook Bouws het een enige pretpark en dan pretpark is op een deze lijst dat niet werd kerncentrale afgebouwd vanuit- wegens Dat is financieringsproblemen of omdat mensen er bezwaar tegen hadden, maar omdat het letterlijk te gevaarlijk was vanwege de straling. ja. Tegenwoordig kan je het reuzenrad nog zien staan en de verlaten bosauto's wat een leuk Ook pretpark is geweest erheen, moet hè. Ja, nou net, is nou net Deze handig, attracties maar herinneren mensen Ik krijg vandaag wel de dag rillingen aan het eraan hoe grond. erg de ramp in Chernobyl was. Op 23 oktober Het 2003 Dubai-land. kondigde Dubai-land. Dubai aan dat het een gigantisch themapark ging bouwen. Nou, Dubai dat had wel 2 keer flinke zo groot plannen. Ja. was als Walt Disney World Resort in Florida, genaamd Dubai-land. Dubai stond op het punt Dubai. en het zou bijna 3 miljard Dat vierkante vind ik meter me slecht. bevatten. Alleen de infrastructuur zou al $64 miljard hebben gekost. Dubai. Dubai-land zou de thuisbasis zijn van in Waarom totaal ben wij 25 megaprojecten. En meer Het ziet er dan wel vet 200 uit. andere Oh. projecten met de meest ambitieuze Hoe cool. attracties Ja. aller tijden. Dubai-land zou in 4 fasen worden gebouwd, die elk 5 jaar zouden duren. Dus is Maar wat 20 gebeurde jaar er? Een om een project pretpark van te deze bouwen, omvang jemig. kreeg Ja, echter grote heel geldproblemen na de financiële heftig. crisis van 2008. Er werd dus besloten het megaproject te schrappen. Welk pretpark Welk had jij pretpark? graag willen bezoeken? Heel erg die van Dubai, die laatste vond ik wel heel vet. Die vond ik vet, ja. Maar ik wil die van Disney. Dat ik dacht van, het wel een beetje Europa Park vibes of zo. Ja, Of die hele grutte, maar die hele grutte achtbaan. Maar ik denk van, dan hij zoveel yield, stops Ja. erin. En dan dan- bouwt ze niet meer. Doneren, joh. ja. Jongens, alle keer sponsoren. Even sponsoren Game was in Alm, naar het pretpark in Dubai-land. in Dubai-land. En dan zijn wij tot de volgende keer. Jou even een Tomke en Lit en Bietine. Reacties. Als we nog oren, suggesties hebben. En dan zeggen wij, Tot doe de volgende keer. bye. Dubai! Nou.